certificaat voor de drempel. Nou, doe de deur maar dicht. Is goed. Oké, okay, nou dan gaan we dan. Het is zaterdagmorgen, 7:50. En we gaan op weg. Ja, niets van de buurman. Ik houd dat je niet nergens over struikelt. Ja, goed zo. Stap maar in. Goeie reis. Nou, we zijn er. We hebben er iets meer dan 3 uur over gedaan. Klein beetje file. Onderweg van maar 5 minuten. Maar we zijn er. Dus dit is het hier. Ja, ik haal de koffers meteen wel omhoog. Nou, dat is het dan. Ziet er leuk uit. Waldschlösschen. Ben benieuwd. We gaan nou eens even aanmelden. Guten Tag. Guten Tag. Hij filmt gleich alles. We zitten die familiekist te maken. Ah, wie schön. Ja, aus Holland. Dat die schon da sind. Herzlich ja. Willkommen, Frau Kistemaker. Angenehm. Kijk, onze bezige bij is alweer aan de gang. Ja, ik sta te zuren. Ik moest nog afruimen. Hebben we een snoepie daar liggen? Ja. Een snoepie? Ja. Oh? Een kiezen. Een Beethoven. Hoe kon ik met vrijgen? Kijk eens. Ja, nou ik zou niet anders willen. Nee, dat is toch zo. Godverdorie. Ene. En hier is de badkamer. Nou, dat is ook wel met een douche. Om zo te zeggen, zeker muurkletje allemaal. Ja. En hier beneden heb je de straat. Ik zie niet een auto staan. Nee, die is net gejat. Kijk, daar zit ze. Lekker te happen. Ja, kom maar, soep. Ja. Ik lig natuurlijk alweer mijn straatlengte voor. Dat is wel duidelijk. Ja, je bent een snelle eter. En met alles snel. Smaakt het? Mhm. Oké. Okay. Zit goed. Kijk, dat bedoel ik nou. Ja, nou, we hebben het eigenlijk af. Middag eten. Jawel. Maar gewoon zien hoe het misgaat. In het pontje. Goed zo. Bordje. Ik moest dit filmen. Ja. Kijk, dan kies je een keer een hotelletje uit waarvan je denkt van nou, daar zit je helemaal zonder Nederlanders. Nou, dus niet. Kortom, de reden waarom de mensen in het hotel bijna Nederlands konden praten, perfect, dat is me nou wel duidelijk. We gaan ontbijten en daarna gaan we naar Leonberg. Dat is 150 kilometer naar Werner. 2 jaar geleden was ik hier ook. Toen stond ik hier ook op te kwijlen. Dit is van Mercedes. Ja, dat zit hier pal in de buurt bij Stuttgart. Daar zit er nou een Leonberg. We zijn ietsje te vroeg, zoals gewoonlijk. En hier hebben ze alle jarenswagen van Mercedes. Dus daar gaan we even kwijlen. Kijken naar de dingen die we niet kunnen kopen. Ja, ik zou ook willen dat ik het geld heb. Nee, als ik zoveel spaak had, dan had ik gezegd, je krijgt een gedeelte en dan moet je de rest moet je nog betalen. Ja. Oh. Kijk. Ik Nee, ik moet nog even kijken. Ik ben nog even aan het filmen. Nee. Dat is een gebrauchtwagen, die donkere. En die andere is een jariswagen. Die jariswagen is maar 1 of 2 jaar oud, geloof ik. Nee, 1 jaar oud. Want anders heet het geen jariswagen. En die anderen zijn dus ouder. Nou, Gerben, specifiek voor Gerben dus, die er nou helemaal aan het zoeken is. Hier staan ze, 23.000 euro's. Gewone Mercedes'en, tussen aanhalingstekens, wat je nog maar gewoon kan noemen. Hier ook. Heerlijk, ja. Ja, voor een spotprijsje, 2 jaar oude auto's.
Ach Gerber, het is 500 kilometer rijden, joh. Dat doe je toch even? Ja. Te kust en te keur, man. Nou. Nou, ja. Gerber, dit is hem. Ik zou zeggen... Oh, het is een droom. Pak je auto en kom hierheen. Nou, hier waren we 2 jaar geleden. In Hotel Hirsch. Daar gaan we nou voor lunchen. Ik loop zo direct eerst even de andere kant op nog, hoor. Ja, even kijken waar we gezeten hebben. Kijk, dit is nou echt zo'n prachtig straatje. Maar volgens mij is het hier ook nog dicht. Nou, en daar op de tweede etage, daar hebben wij gezeten 2 jaar geleden. We kunnen hier doorlopen, hè? Ja, ja. En dan hadden we altijd aan de overkant daar, hadden we ontbijt. Moest je daar melden. Ja. 2 jaar geleden. Ik denk dat ik de auto eventjes hier zet. Nou, zelfs als je 86 bent, moet je daar een keer geweest zijn. McDonald's. Verpest de film dan niet. Ja, weet ik. Verpest de film dan niet, zeg ik. We gaan eventjes een klein hapje eten voordat we naar Werner gaan. Want Hirsch was dus veel te duur. Wat kiept ze aan? Daar is zuurstof, daar is super, daar is niets. Ach, is ja weer, dat kan super. Ziet alles ganz goed uit. Ja, natuurlijk. Moest maar afpassen dat ze hier niet rond die treppen weer runterfallen. Ja, ja. Dat is wel schrikkelijk. Dan kom ik niet meer naar huis. Ja. Zo, sind wir jetzt fertig um zum Kuchen, Kaffee und Kuchen. Okay, diesen Urlaub, das wird wieder 5 Kilo dabei für mich, das habe ich schon. Nou, voor het geval we ergens in Frankfurt verdwalen, want daar zitten we nou, hier heb ik de auto staan. Dus dan kan ik altijd vragen waar ik heen moet. Kijk, dit is er eentje helemaal van Nel, want Nel die wil graag een intruder. Nou, dit is er eentje. Helemaal verbouwd en verlaagd, kan ze mooi op. Achter is de kamer van koophandel, dat ouderwetse gebouw. Starbucks koffie. En als het goed is moeten we dan deze kant op. En dan daar linksaf. En dan kunnen we de shop. Oh, ben je al onderweg? Oké. Okay. Nou, ik kom er wel achteraan. Zeg maar waar ik heen moet. God mag weten wat voor kerk, maar in ieder geval... Hier zitten we ergens midden in het centrum van Frankfurt. En daar moet dan het betaalbare winkelgedeelte nog zijn. Want je hebt hier ook een exclusief gedeelte. Maar daar zullen we maar niet naartoe gaan. Ik denk dat ik het gewone gedeelte niet kan betalen. Kijk, de cultuur is ons vooruitgesneld. McDonald's. Mama, de lievelingsrestaurant. Kijk, waar je ook bent, elke grote stad heeft hetzelfde beeld. Die mensen hebben in ieder geval geen kosten van een hotel. Voor broekjes. Tankgas? Nee. Ja, dan gaan we naar de woer. De car staat zitten naast. Er zit er nog naast. Ja. Ga je liever naar Karstad? Ja, dat zit daar. Oké, okay, nou. En jij moet denken dat er geen winkeltjes waren in Frankfurt. Nee, dat is het Einkaufszentrum. Einkaufszentrum Die Zeil. Nou, maar met voor €300 onderbroeken gekocht. Ja, we kunnen er weer een wintertje tegenaan. Alles in het wit, zodat je goed de remsporen ziet. Peter. Val toch, mens, dat moet. Nee, hoor wie het zegt. Nou, dan zitten we dan in Starbucks. Even time-out. Maar veegt het zweet van de gezicht. Ja. Van de marathon die ze net gelopen heeft. 2 keer chai thee en een muffin. Het middageten.
mag ook thee zijn. Ja, ich sah das gratis. Ich denke, ja, ist das denn? Ja, du kannst da links und dann. Also jetzt nicht da, wo die Taxen sind, sondern kurz davor. Frankfurter O. Wenn wir dann alle weg sind. Ja, dann ist keiner mehr da. Das genau. Ist so. Du musst heute sehr vorsichtig sein. Ja, allerdings. Ja. Kijk, Nel draait de motor staat er nog steeds. Ja. Ik vind dit een hoog Beatrix gehalte hebben. Königliche Hundred. Alleen de beveiliging is er niet naar, maar. Ja, we hebben weinig beveiliging. Ja, du bist nicht dementsprechend gekleidet. 24 Fahrzeuge. Ja. Aber okay. Nur die schwarzen Fahnen umsonst. Die schwarzen Fahnen umsonst. Genau. Ja. Ja, es ist ja wunderbares Wetter. Herrliches Wetter. Ja, hoffentlich bleibt so bis zum Abend. Oh, ist die neu gemacht? Ja. Oh. Weil ja auch hier. Operagebouw, okay. Ja. Sie ist nicht arg zerstört worden, aber sie ist neu gemacht worden. Ja. Ich glaube irgendwann in den 60ern. Ja. Sieht aber sehr alt aus. Ja. Ja. Neu renoviert. Der neue Opernturm gebaut. Main Tower? The Main Tower. Ah, the Main Tower. Ja. Ja. Links davon die Kommerzbank. Alle dagegen. Ah, da haben wir auch in Deutschland die Zubringer. Ja, das war es dann auch schon wieder, was ich habe. Naja, es ist doch nett. Ja. Du tust es sehr gut. Das ist toll. Ja, das ist auch. Kijk, zo kom je Worms binnen, dan gaat de weg onder dat ding door en dan krijg je vrachtwagen in beeld. Ook mooi. Lekker op man. Kijk, daar rij je onderdoor en dan kom je Worms binnen. Dat moet ook een leuk dorpje zijn. Nou, dan gaan we zo eens even kijken. En dat is dan de entree in de stad. Even die markante oude gebouwen. Te wachten, die weet voor niks. Petje op. We zijn er met 180 met open kap over de snelweg gereisd, dus die moet er de broek weer verschonen nu. Dat is een leuke panoramabeeldje van de oude kerk. Ik krijg hem nog ineens helemaal op. Oh ja, nou zo dan. Ma die zocht een plekje voor een ijsje. Nou, en waar lopen we tegenaan? Tegen een ijssalon. Wat een mazzel kan een mens hebben in zijn leven. Gaan we daar even heen. Oh, ik krijg nou wat. Mijn ex. Gaat een ijsje. Kijk, en daarboven zie je duidelijk de tekenen van het voetbalgeweld. De Duitse vlag. Ja. Duitsland heeft gisteravond gewonnen, geloof ik. Het was zelfs in ons hotel te horen. Ja, je bent in
prachtig stukje in Worms. Veel Duitser kan het niet meer worden. Keizerpassage.